Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, het is voor vrijdag. En we gaan het anders doen. Ja, Gilles, ik wil het hem openen. Ja, niet de dingen, hè? Ah, sorry. Ja, goed, ja, ik word te enthousiast. Ik bedoel het Duske. Michel aan de beurt met de opening. Wie? Begin maar. Voorzien nou weer de vrijdagmiddagborrel. Ja, Of op zaterdag, of op zondag. Misschien teken, ja. Ja, goed. Ja. Ah, ja. Nee, jongens. Maar Okay. we laten het gewoon erin. Sorry, ik ben we pas laten het nee. We laten het gewoon Nee, erin. wat gaan ze nu doen? Ja, kom. Moet ik beginnen met Ja, we even? hebben een keer. Ja, wat gaan we doen? We gaan internet challenges. Daar gaan we het over hebben. Hè? We zijn allemaal gaat ouder. En natuurlijk TikTok, Instagram, Snapchat. Overal komt van alles langs. Wat hot is, wat leuk is, wat soms minder goed is. Kent ze de Harlem Shake nog? Ja, zeker. Dat deed ook echt iedereen met daar, zo het rijden. Maar we waren er alweer. Oh, Wie ging er? Ja, nee, dat weet ik niet. Wat moest we doen? Doe de Harlem Shake. En dan, Iedereen ging dus zo graag. Oh, dat was inderdaad. Dus als ze van die trekjes kreeg. dat was grappig. Alsof de ganse zaak een hersenbloeding had tegen die. Ja, de hoest maar te Dus bedoelen. je zag het toch wel een beetje goed. Oh, ik vond die wel heftig. Maar welke challenge was het meest cringe? Ja, welke challenge? Cringe, wat is cringe? Cringe is echt zo van, oh, dat is ongemakkelijk. Tenenkrommend. Zo. Tot ze ook de freeze challenge vond ik ook wel zwijnen. En soms denk ik, natuurlijk zo... En dan denk je, wat de fuck is hij aan de hand? Dus de viertje gezag. Zo. Oh, John. Maar Ja, die dansjes. TikTok is eigenlijk zo gegroeid dat ze dansjes doen. Hè? Dat is dus ook hilarisch. Soms zie ik dansjes voorbij komen, zo van 10 jaar geleden van Lewandowski of zo. Zetten zo vet, zo dit. Dat is de dansen. Maar dat deden ze vroeger al. maar 94 stonden ze de Brazilianen ook al zo. Maar Nee, over die dansjes gesproken. Ieder jaar hebben ze van Kinder voor Kinderen. Hè. Dat hebben je natuurlijk nu ook wel. Maar ook van vroeger nog hebben ze al die Kinder voor Kinderen liedjes. Ieder jaar komen die met koning spelen met een liedje. En nu afgelopen Koningsdag, dan zien ze dus al die vrouwen die nu al 20 zien of zo. En dan draaien ze een nummer van 10 jaar geleden. Ja, dat Toen die, ja. dat is fantastisch om te zien dat dat wel zo erin blijft. Ja. Dat vind ik oprecht wel leuk. Maar Qua ze- muziek en qua Met de challenge. Macarena. Ja, maar dat is top. Gisteravond de Hukkelbuk. Ja, En dat steeds bleef gewoon- ook. Hè. De jeugd staat dat gewoon nog met te doen. Ja. Hoor. Dus, Ja, en dat ze ging ook uit Ik vind dat Jeruzalem. niks minder charmant. Ja. Dan tot zo allemaal die vrouwen maar rijken zo de hukkelbuk. Ik vind dat zo vreselijk. Klopt. Maar dat hebben we wel eens over in de app, hè. echt zo Dus je ziet gewoon een filmpje van een feest. En dan zonder geluid. En dan raai je wat voor dansje het is. De hukkelbuk. Ik vind dat zo erg. Zo Kent ze hem al afknappen. zelf? Nee, maar het is natuurlijk Nee. wel... Gewoon niet. ik ken hem ook niet helemaal. Maar het is natuurlijk wel... als die daar de jeugd op stond en de ouderen... Die ouderen vinden het natuurlijk altijd helemaal geweldig. Ja, om ook nog even tuurlijk. terug naar hun eigen jeugd te gaan. Of de Orange Blossom Special. Ja. Dat Dat zie ik. Dan Nee. gaan ze het sneller, toch? Ja, moesten tegen, nee, maar toen Ja. moesten ze tegenover hen staan. Moesten ze Ja. onderdoor. Ah, ja, gaan. dat is op zich wel. Cowboy dans een beetje. Ja. Pony pants. Ja. Hoe zeg je Pants dat? pony. Pony. Ja. Penspony Polonaise. Dan gaan ze op de show. En zo achterin, heel Ja. snel. Weet je Ja. wel. Dat is wel echt geniaal. Ja. De zus hem te weinig vinden, ga je weer eens in Nederland in België, hè? Maar dan lopen ze echt zo met de boors in de rug tegenaan. En dan in dezelfde pas. Ah, oké. Dat is toch fantastisch gek. Ja. En vind ik voor de leuk. rest niks aan dansjes gedaan. Ja, inderdaad. In de coronatijd. Kusjes krijgen. Jeruzalem natuurlijk. En Jeruzalem Ja, Dat inderdaad, echt ja. helemaal, hè. In de zorg overal. Jeruzalem, maar ja, dat is Ja. ook vreselijk. In de losse. Wie? Dat is het. In de losse. En want, wat was het toch ook alweer? Tot, ik heb nog, MVV heb ik nog goed gehouden met een wc-rol en zo. Tot ze het op met de Oh, dat was handwas live of is zo. live, hoor dat, hè? Nee. Oh, dat was Maradona. Maradona was dat, hè. Ik weet niet Je meer bleef wat met dat dat beltje op dat liedje. En dan wordt het Na, liedje. na, Na. Ja. Dat heb je niet. En toen kreeg ik wel een tip van onze vriend van de moppetapper. show. Onze moppetapper, ja. Ja. De heer Soeren. Michael. Ja. Die zei van, je moet de Sprites Challenge De doen. Sprite, dus ze moesten met de been. De onder wel goed. En dan werd dat De Sprite challenge. Sprite. Moet je met je benen gesprite. Sprite je legs. Ja, Ik ga even je ziet het maar. Ik ga het even veel doen, dus... Sprite challenge. Spuit je weg. En dan dat liedje van Zoekie. Lift je leg op. Dat is al. En dan iedere keer een shit laten.
Weet je wel, ik heb. Spread your legs en ik dan over zo'n bowlingkegel laten zakken. Ja, Jrom is er niet. Zo hè? is het niet. Dus Nee. die Gewoon challenge even die kunnen we fles. skippen. Ja, wat de bedoeling is, we kregen allemaal een flesje Sprite. Die gewoon voor helemaal in één keer opdrinken. Ik heb dit trouwens nog niet gans betaald. Hè. Ik heb gezegd dat ik tegen Sprite wil betalen. Ik wist dat hij ging maken, want hij heeft er al 3 Ja, keer ja. gemaakt. Voor. Ja, 3 flesjes. Maar dan moest gewoon, zoals wie een laagband, moest je gewoon even laag gaan. Dus zien we er ook snel overheen. Maar ik ben benieuwd, want we hebben zo'n filmpje wat we even kunnen checken. Ja. We moeten dat niet tegen League doen. Nee, Dat is maar- wel goud Ja, eigenlijk. als dat zeker. tegelijk Moest het is. goed tegen Liekertie doen. Ja, En dus ik alles speel je tegen de opdrinken. goede dan. Ja, jong. En dan kun je er alleen maar log. Maar wat wel leuk is toch van, tijdens het boeren moeten we een woordje zeggen en dan moeten we van elkaar raaien wat we zeggen. Zeker, maak je er nog zo'n dan. Maak je er nog zo'n dan. De leuk kunnen reageren wat verzachten. Ja, begin een verhaal. Oh ja, weet niet, zeker maar. Ja, zeker maar. Zullen we beginnen? Ik ben benieuwd. Oké, voor degene die luistert, als je niks zult zien voor een drinken en je kunt ook altijd de podcast zien. Hè? Tijdens het luisteren. Gewoon, maar helemaal opdrinken, hè? Ik ga mijn best Als we doen. hem eerst helemaal opdrinken. Echt Ja, ja. hoor. Ja. Ja, Ik zeker. ga mijn best doen. Kijk. Het is wel een flinke lel, hè? Och, met beer gaat dat zo. Ja, ja, En hallo. Sprite is te wel Is gemaakt. dat dan? Ja. Ik vind het nu al gek. Oh. Krijg je nu zo een keer op, kijk. Dan begint het al. Hij gaat gewoon door zijn neus. Wie zet daar die ganse blouse open? Oh, stel al op. Ja. Hij heeft gewoon de ganse fles al leeg ook. Is dat dan twee jas? Ja, Ja, keur niet. Maar ja, met de fles kan leeg, gast. zo. Oh, ik krijg zo een keer op, kijk. Oh, dat... Oh, kut, kijk. Oh, dat ik bijna een pijn gek. Mijn god. Je moet vandaag 3 keer opstaan voor te plassen. Wordt dat al? Vraag me af of je het keer opkrijgt, kijk. Het kan begint te onweren, kijk. Die gaan ze top. Dat is toch naad van die? Ja, sorry, iemand echt even lachen. Maar heeft dat weer heel netjes gedaan, hè? Maar van dat is zo van de eten is. Wow, ga me dat zo opprikken. Maar dan moest er eigenlijk Met veel altijd de besmet. zero dan werken. Nee. Zat geen boer in. Ik vraag me ik ga weten, heet de prik nog in zijn neus hangen. Ja, echt. Hij ging op zijn lok. Het kan zwaar om Ja, te dat is ook worden. weer. Maar dit beetje pijn dan een maag. Ja, Dus ik dat heb is nu iemand- wel... Er zit gewoon heel veel prikken in, hè. En, Ik kan cola ook doen, toch? ja, ik weet niet hoe dat de Sprite Challenge is. Maar ik heb het dan nog later terug dan. Ja, weet niet. Hey, trouwens... Ik vond hem wat- metvallen. Ja. Ja. Maar, kijk, we hebben die Sprite Challenge gehad, hè. Maar voor het goede doel... Ken en ik hadden natuurlijk een idee... om misschien voor het goede doel een keer de surströmming te doen. Met die. En wat is het goede doel? Ja, dat moet er vanzelf bepalen. Ja, maar moeten we verder bepalen of gewoon voor de lui dat Dat laten kan. Of bepalen? je laten voor de lui vragen en bijvoorbeeld of we zeggen, nou, we gaan de surströmming doen, dan Maar gaan we als we geld dat voor doen, ophalen. als we dat doen, gaan we wel iets met z'n draaien naar de McDonald's. We gaan de God, dat skillers is bij je. echt gewoon gek. Dan gaan we dus gewoon 1 à 2 Big Mac menus. Dat is wat we Nee. gaan doen. We gaan lekker dan gewoon voor wokken. Eerst wokken Een keer. Al in. Ja. en dan doen we het ter plekke. Nee. Op de middenstip van Roda. Ja. Nee, maar oké. Maar zullen we dat doen? De vraag voor de kiekers voor een groot goed doel. Daar gaan Ja. we geld voor Ik moet dat ophalen. wel nog steeds even bedenken. En dan voor dat goede doel gaan we gewoon spelen. Iemand moet dat wel nog even bedenken. Dat is natuurlijk wel... Ja, maar spelen, ik ben oprecht benieuwd van, ja, of we er echt van moeten Het is gewoon spelen. bedorven vis, hè? Nee, dat is niet bedorven. Wel, dat is gewoon bedorven vis. Dat is gewoon alsof ze hun anchovies. Ja. Je is lekker aan de frituurbus geweest, zo. Maar ik vind gewoon die filmpjes, die zus geniaal. Dus ik ben wel oprecht benieuwd naar wie heftig dat zo. Ik denk alleen niet of dat hij binnen moeten doen. Nee, Nee, moet als ze niet. dat eerst maar zo'n boete doen, want als die hij dan naar binnen komen voor een wedstrijd, dat Henk in 3 weken aan gebeurt.
Nee. Verdomme. Het zit me niet lekker, ja. De Sprite. Ja, en ik ruik die olijf wat hij stond, die ruik ik hij, zeg maar. Dat klopt wel niet, hè? Dat klopt niet. Ja, maar zou je dat dan wel overwegen? Voor Ik weet het niet, ik weet het niet. Is Maar wat wieso gezegd heb- niet? Ja, dit is natuurlijk dat keert ook niet zo van internet af. Hè. En ik zou dat als hij de Bosportribune uitverkoopt en het goede doel is staan, wel wat geld van MVV sponsoren. Dan gaat niemand dat geld geven. Wieso Ja, niet? maar ik bedoel, Nee, wieso niet? maar voor, ik zeg maar, het Stichting Zonnebloem. Of voor kinderen die gaat hebben. Of weet ik veel wat. Daarvoor, of voor met een... Voorzien mijn streesje teken. Ja. Ik moet er ook echt voor mijn streek doen. Nee, oké. Zonneblom. Nee. Nee, geen Nee, maar idee. die krijgen toch al Dexter gehad. Nee, maar daar heb Links je of toch rechts. meerdere van die Maastrichtse... Ja, zeker. Ja, Dat je zag kunt ik dat wel. sowieso doen, hè, jongens. Maar vind je niet, mijn streekje teken. Dat is heel stik bij me. Ja. Allee, je hoort er ook bij. Ja, die zal allemaal doen. Ja, moet dat nog. Ja, ja. Dat doen we Dat met delen z'n we allen. allemaal doen. Ik ben wel oprecht benieuwd wie dat ruikt en wie dat... Nou, ik echt helemaal niet. Ja, ik ben wel echt benieuwd naar dat. Dat het echt zo heftig is dat ze zo mos... Ja, maar Mies moest al Giebelen. bijna spelen wie stieg een peper nou doet spelen. Dus. Ja, dat is Ja, die stond het al aan de gang. Ja, nee, maar... ik denk dat het kump, omdat ze natuurlijk de rugschap het vies is, alles interesseert. Vooral niet in de mond duwen. En die gisteren in de mond duwen. Maar als je denkt, het substantie, het zal ook niet heel lekker zien. Het zal ook niet eens echt heel erg lekker smaken. En die combinatie ervan is dat ze als boeren, als kokhalzen, en dat Ja, als bleef. de einde begint. Ja, juist. Dat wordt alleen maar erger. En toch vind ik het En geniaal. dan heb ze s'avonds thuis en ga ze een kiekje een kusje geven. Ja, maar dat gaat dus mijn tanden zo. Echt Ja, ja, goor. oké, nee, maar- ik vond dit een beetje tegenvallen. Ja, ik vind dat Michael voor de volgende keer... Ik ga beter als voor ja, ik ga beter smof verzinnen. Ja. Ja, of zou het echt komen door de zero sugar? Nee. Want er zat nog gaat prik in. Of het toch flink. Ik heb toch redelijk het geboord, ja. De volgende keer met Carmeliet proberen, dan zit ook veel prik op. Karmeliet. Als dat met zo'n ketel daar is, dan Karmeliet. Kunnen ze dat nog opholen? En Dat ben ik zien al... toch dat zien toch sopketels? Oh, Ja, want ik ben ik al lang gehad, heb ze toch van die cadeauflessen. Van 3 liter. Carmeliet, ja. Nou ja, ik denk 0,75. Ja, Echt? en een liter. Als ze dat drinkt, Maar er zit wel echt hoes veel- rijden. Er zit wel echt veel prik op hoor, Ja. van Carmeliet. Hè? Dat vind ik, ja. Maar ja, ik weet niet. Misschien totaal nog gaat opkomen. En de Ice Bucket Challenge, weet je dat nog? Ja, die heb ik wel al met gedaan eigenlijk. En dat is wel een jaar of 15 terug. Mhm. volgens- 15, ja. Ja, dat is Kijk. echt lang geleden hier. Ja, nee, ja, ik denk 13. Maar Die is wel gesmolten intussen. Ja, dat is gewoon. Zou ik ik vraag ChatGPT. de Ice Bucket Challenge. Maar dat was wel leuk. En dat was ook... er kon ze iemand nomineren en als ze niet meer deed, ik ook een kratje beer. En dat was ganz onschuldig. En daar stond ze niet voor shit. Weet je wat ik ook heftig vind? Die stick challenges. Dat vind ik Ja. wel heavy. Want dat was net zo op Charles Streek gaat, dat het echt USB. mis had kunnen gewoon, hè? USB. USB-stick Ja, challenge. Flauw, hè. Ik heb bij de Cinnamon Challenge, kent je die? Ja. Met een lepel kaneel. Ja, oh, dat is ook zo, maar dat is ook gevaarlijk, hè? Ja, is dat... ja. De Harlem Shake. De Manneke Challenge. Tot iedereen stil stond. Ah, die Ah, ja, bedoel zie ik. je, Freeze, zie je, ja, ja. ja, Planking. Daarvoor gaat. Ja, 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 hebben ze ook ja. nog gehad, ja. Dat is inderdaad. zo wie een planking liggen. Nou, fantastisch. De Ice Bucket Challenge. Charlie Challenge. Een spirituele spel met 2 potloden en ja- en nee-vraag. De Condom Challenge. Dit is een Maar dat is Fallout. even de kop moeten ze Ja, trekken. ik toch? dacht- Ja, oh. ja, Een ja. gevulde je condom, dacht- nee, een gevulde condoom met water. Dat heb ik ook nog gedaan. Ander trouwens. water. En dan laten vallen. En dan gaat hij Even in de kop zetten. zo... brrr. Ja. En dan zit ze eigenlijk Dan in kan ze geen condoom. lok meer krijgen, toch? Ja, nee, precies. Wie? Ja. Dat moest ze vullen met water, liet ze dan vallen. Bovenig. Je gaat dan even in de kop zo. Oh, echt? Dan zit ze in, met een kop zit ze dan in zo'n condoom, ja. En dan heb zij dat tuiteltje zo. Hallo. Ja. Dat is dan heel goed, hè. Zie wie heette die van vroeger? Teletubbies. Nee, dat is nog de, wie heette die al? Snorkels. Snorkels. Ja, snorkels. De Kylie Jenner Lip Challenge. Tot ze zo in een putje of zo. Maar dat hebben veel vrouwen ook zo'n lippen tegenwoordig vanzelf Zo wel. is dat gaan zo. Ja, dat is er niet weggegaan. Tegenwoordig hebben ze dat bij heel veel vrouwen hebben dat gewoon standaard. Dat is zo'n wespje gestoken. Ja. Zo. Door een, alsof ze door een wesp zien Ja, gestoken. zo ja. Dan denk je zo nog tot het schoen goed ziet. Salt and Ice Challenge. Zout en ijs op de huid leggen voor een brandend effect. Zout en ijs. Wie zullen ze dat doen? Ja, maar dat is wat ik zeg. Dus met die stick challenge. Kent ze Ja. dat? Dat ze Ja. die zo en ik kan zo, hop, zo van achter een keeltouw pitsen. En de Chubby Bunny Challenge. Zoveel mogelijk marshmallows in de mond duwen.
Ja, Dat heb je met pepernoten gedaan. En de Invisible Box Challenge, alsof je een onzichtbare doos stapt. Ja, is ook... Dat is raar. Ja, ik heb ze niet bedacht, maar Wel het is wel koe de bus zweuren. Maar... Oh, sorry. Ja, een beetje gek. Ja, jongens, Maar dat waren we de weer. surströmming, daar ben ik wel echt oprecht benieuwd naar. Hij gaat het lekker doen met die twee, hè? Nee, Mies. Ik heb toen gezegd, en dan bleef mijn punt, als hij die tribune uitverkups, de Bosporttribune, en dan ga je hem op de middenstip. Uit voor cups. Tot daar gewoon 2.500 maanden zitten. De Bosporttribune moet uitverkocht zijn. Wie wil maken op die tribune? 2000. Echt? Ja, misschien wel meer. 2000 maanden. Ja, maar ik denk dat we wel gaan met moeten doen. Ik vind het wel leuk om daar dan een goed doel aan Ja, zeker moeten we dat te doen. koppelen. Tot voor 2000 maanden. Ik ga er eens, we moeten daar eens even Maar bedenken. 2000 man die hij dan komen zetten, of die... Ja, die wordt dan hij komen zitten. En dan dat geld wat daar van komt. Maar aan de hand van wat gaat dat geld dan? Wie gaat ze zeggen wat voor geld? Als ze daar, stel dat voor iedereen betaalt €1 of €2 dat ik kon zetten. Ah, En dan hebben ze al €4.000. Dat is een groot doel schenken. Ja. Dat hoeft geen €10 te kosten. Dat is gewoon €1 of €2 of misschien €4. Hij zit en dan kun je En doen we dat- dan kun je wel een schoen En bedrag. we doen dat opnemen en live uitzenden? Ja, of zeker, wat dan maken we doen dan met streeks geteken live aan. En de man supreme, de hoogtepunt van de avond, is de dat challenge. Michel de challenge gaat doen. Ja. En veel Nee, maar, niet. oprecht, nogmaals, als die tribune vol zit, 2000 kaarten en dan al €4 hebben we weer een schoenbedrag voor minder doen. gemaakte kosten natuurlijk. Ja. Dat we een schoenbedrag om over te maken aan een goed doel. Nou, dat zie ik wel zitten, ja. Oké. En dan misschien in een vishandel checken nog tegen het uitdelen op de tribune. Misschien hollen ze dan Ik nog ga even. iemands vragen, even wijzen. Dat is... Ja. Maar Gewoon er niet. eens over nadenken. Ja. En mag dat ook gewoon tijdens een toetswedstrijd van MVV? Nee. In de rust. Ja. De ganse de middenstip helemaal vrolijk. De Big Mac van tevoren. Ik ga even tevoren eten. Veel doen dat gewoon met us, op onze kracht, gewoon weer die tribune uitverkopen. Oké. En dan gewoon weer daar dit challenge doen. Als hoogtepunt, als allerlaatste van dat Maastricht geteken live. Oké. Deal. Het allerlaatste van Maastricht geteken live, je bedoelt ze... Ja, van de Maastricht geteken live. Al Op van het die laatste Maastricht. moment Zo, dat we gewoon weer een Maastricht geteken live doen, Ja, maar hij op de dat middenstip. wordt dan de laatste. Dus in plaats van het interview met Jerome is dan nu de... Pakken weer goed een 7 van 6 bij 6 liggen van tot Dat ze dan dat bij die VRK, Ja. de kids bij elkaar, kids en dan vraag ik spannen. van Jeroen op te ruimen. Ja. Goed, dat wil het al doen. Ja, wat heb je wel. Met de hand. Met de mond. Op het liedje van I Want to Break Free. Zo gaat ja. Goed. Ja, Dames waarom en dan de heren, slag? gewoon live getuigen van onze brainstorm. Ik ben dus benieuwd wat voor reacties toch van je Ja. krijgen. Ik vond dit tegenvallen, dus als je beter dingen hebt met die Sprite, schik ze nou eens door. Tag us, veel delen het, van voorzien benieuwd of bij u gewoon die Sprite beter hebt, toch? Goed, tot de volgende keer. Hoi!